En daar ben we weer met een nieuwe aflevering van Lekker Eten Marijtse. En Joet ben ik mij. Rick. En mij. Fokje. Ja, want deze mensen die eten zien met mij voor een oor. En voor waar is dat? Voor Marion. En voor waar? En voor Gerben. Twa. Ja, misschien. Ze had iets bijzonders waarschijnlijk, of nee? Ja, zeker. Wat dan? Ze zetten zich altijd in voor de meisken en met name voor de meisken in Haiti. Blinder, dat wordt Joet mooi. Want wij ben Joet om voor deze mensen iets met asperges te doen. En mensen, dat is een zoenegriënte. En die krijgen we hier hè, bij de familie Hoekstra in Katholiek. Nou, doe eerst maar. Goedemorgen, Rijtse. Zie je nou maar ik een fokje? Goedemorgen. En wij moeten nu het eten zien met asperges. Nou, dat Ja, kan. die ben je wel. We hakken af. En Wipke die staat daar om ze te sorteren. Wiepje. Ja. Hey, Hoi. Ruitse. Hoi. Rijtse. Zie je, Rick een fokje. Hoi. Hoi. Liepje. Hoi. Hoi. Wat doe je Ik ben aan het Liepje. sorteren op dikte. Zie de Ja? dikste die dook dan hierin. Ja? Minder dik binnen komen daar. Ja? Maar die kennen natuurlijk net bij elkaar in de pannen, want hier is gauw een keer aan de orde. Daar wist er alles van. Tja, ze weten hier alles van asperges, hè? Dat hebben we al in de gaten. Wij willen nou die hele dikken houden. Nou, ik zou zeggen, je moet van je vrienden wat maken, dan kan je zich wel sorteren, of niet? Zal maar even helpen dan? Handwerk. Ja, doe maar even wat. Hier gaan wij verse asperges en weten je wel dat hoe je hem dat testen kennen. Tje, als een asperge piepert, dan is het fris. Mijn lijkt wel asperges. Heerlijk. Ik ook Ja? wel. Ja, lekker. En Gern met Marion al. Die eten alles. Maak het hun Nee, neer? denk ik net. Nee. Ik denk dat ze het Ik- heerlijk ja. vinden. Nou, dan gaan wij asperges steken. Op naar het loon, klompen moon, hupskee. Die. Die. Dat pak die. Zo, hier staat een witte asperge. Die is nou helemaal onder de grond. Hè. Die is nog net boven de grond geweest. En dan bloedt er heel wit. Ja. Zodra je er boven de grond komt, dan wordt het een groene asperge. En wat is nou precies het smaakverschil tussen deze groene en die witte dan? Die witte is wat zwierder. Ja, Als die groene. Ja. Ja. Het is beide goede groente, hè? Het is beide keer lekker. Nou, hoe liet het, jongelui? Nou, wat doe je het best, Ga hè? je maar hoor. Het is hard Ja, werk. ja. Hè? Nou is En, makkelijk ja. praten eruit. Hoeveel is het al? Nou, ik wil even aan het praten met de boer. Nou jongens, daar ben we dan hier in Wolverkeer. Nou, Bij ik het ben benieuwd. haardkantoor van World Service. Ze hadden handen nog smarig van het aspergestekking. Ja, je ja, hebt net, dat wel. je hebt net zelfs. Maar even. Dit wordt natuurlijk al even niet. Maar gaat het goed regelen? We het heel goed Er zijn regelen. niks toch? Nee. Dat Dat is wist zeker? ben ik zeker, dat zijn geniale smoesbetochten om met Gerben hierheen Ja. te lokken. Dus zij beide helemaal niks toch. En, ja dat weten we Ja. natuurlijk net, maar hoe zou de reactie werden? Marion die staat helemaal te springen. Die roept alleen maar wat erg, wat erg. Nee Die hoor. is helemaal enthousiast. Ja? Ja, dat komt helemaal Gerben goed. is wat rustig, die is net hè? Die zet een die grote eigen op. Ik grote eigen op en wat Ja. hoe komt me hier? Alles is regelen. Alles is regelen. Daar maakt het nou maar wezen. Weet Ja. je wel. Nou moeten we ze maar even verrassen. Dus ik zou zeggen, naar binnen. Nou, Ja. Oh, wat erg. Waar is Gerben? Hey, hallo. Wat erg. Dit is een overval. Hey. Waar is Gerben? Is het hier? Nou, die weet nog van niks. Nee. Nou, Nu wel dus. Nee. Goeiedag. goeiedag. Hoi. Hoi. U zien je hem net verwachten. Nee joh. Nee. Je komt uit Malt. Ja, dat dacht ik. Je verwacht je Marion, hoor. Lieve Gerben, we hebben jullie in december leren kennen. Ja. Voor het eerst. En nou, we vinden het heel bijzonder wat jullie doen. Voor heel veel mensen. Maar in het bijzonder ook wat jullie in Haiti gedaan hebben. Ja. En we vonden echt dat we jullie even in het zonnetje moesten zetten. Dus dat zijn we nu aan het doen. Oh, ja. Ik ben heel perplex. Dat zijn we nu aan het doen.
Wat Marion en Gerben in Haiti doen is dat na de orkaan binnen zij alle huizen lijnen daar plat. En zij hier zoiets van, er moeten gewoon de eerste voorzieningen binnen weer nodig. Ja. Dus er moeten huizen gebouwd worden. En toen heeft zij een stichting in het leven geroepen om geld in te zamelen. En toen ben ze erheen gegaan om huizen te bouwen en toen kwam er nog de aardbeving. En toen we Haiti zei in het nieuws, dat toen kwam er in één keer, omdat zij die stichting al hien, kwam er in één keer een smak geld op hun bankrekening binnen. En zoveel geld dat zij zoiets hien van, ja, we kennen net één huis, maar we kunnen wel meer huizen bouwen. Zoveel geld kwam er binnen. En toen hebben ze besloten om met de band meerdere keren naar Haiti te gaan om daar in een gemeenschap te helpen. En ze inspireert orenmeesken ik heel erg. En zelfs zo erg dat wij oren IMI besloten hebben om ook maar een volwassen project van World Servants mee te gaan. En dat vind ik wel heel mooi, dat ze orenmeesken, terug haar enthousiasme, dat ze orenmeesken ik inspireren kan om goed te doen. Dat vind ik heel bijzonder. Zal ik het maar zeggen? Meesken thuis, welkom in de keuken van Rick en Fokje. Want we hadden asperges en wij geven het volgende met. Eerst moeten we ze skillen. Jongen, dat wordt een soort skillerij. We doen de green en we doen natuurlijk het witte goud uit Catholic. Die gaan we skillen. En wat gaan we daarvan maken? Zo. Een feestelijk begin met rieke zalm. Kon het beter worden. Maar dat is nou net alles. Want dan hebben we het volgende. Dan maken we van die ooraspecies die we nog hebben, die doen we door die sop heen natuurlijk, maken we een heerlijke frisse salade. Ja, er wordt verse bieslook doorheen, een mooie frisse slaat en een lekker broodje erbij. En last but not least, je snapt het, een goed glas Elzaswien. Want asperges en Elzaswien, die twee gaan verkering. Ja, ze willen net best omgegaan met skillen en nog eens skillen. Hast je wel eens asperges geskild? Eén keer. Dat wie net goed dat slagen. Geen succes. Net even redden. Want ja, daar komt het erop aan, want asperges, dat je meer skill bent, dan wordt net. Dan zit die skill die zit op dit stuk. En dan was dit is heel teer, dus dat moest ze bewaren. Die moest dus verder. Dan luister me zo daar. Pakt een speciaal skilletje. Kost nog geen €3. En dan is zo skillen. En dan moest je dan denken dat het niet lucht doet, maar de lucht van boven. Maar dan kan je zien waar je de skill eraf haalt en hoe dat gaat. Dus en rug houden en zo 2 keer omgaan, zodat je weet binnen dat al die skillen eraf binnen. En dan zit je morgen te zien. Want rijdt ze, dan haast een streepje op die snijplank. Waar heb je dat streepje nou voor? Sure, dat kan je natuurlijk gewoon even omzetten, want dan past het precies in de pannen. Scherp mes erbij en dan gaat erin. En dan snijdt het zo. Die wietse stikjes eraan, die we in de sap doeken. Zien er even lang. En daarna kan er in de pannen. En dan maken we ze sieren en dat maakt speciaal. Maar eerst maar eens even skillen. Ja? Doe we. Ja, we worden druk aan het werk zetten. Ja, nou ja. Ik krijg op het loon, stinkt maar die boer te praten en toen weer een week maar aan het Eerst steken. druk steken, nou druk skielen. Hebben ze een keer in de gaten, jongens. Wat dat allemaal voor een kok betekent, voordat er een mooi meal op tafel staat. Maar we hebben in ieder geval skillen genoeg, zeker genoeg, om deze man een hele mooie pruik te jagen. Ja, en nou komt het er even op om. Hoe maak je nou asperges sieren? Ik had geleerd van een oud chef van mij. Dat was Herman van Ham. Die man die woonde in Limburg en dat was een kok die nog alleen maar asperges. En hij vertelde me het zo. Let op. We moeten een roemenpanne hebben met een deksel. Dan moet je de asperges die we zo netjes geskild hebben, correct onder water, koud water. Dan pakst even een schutteltje, dat luistert in en dan drukst dat schutteltje onder water. Waarom zou je zeggen? Nou, dan bloeien die asperges onder het water. Een beetje zout en een beetje boter. En denk erom, net zat sommige mensen denken dat je er nog suiker bij moet moeten. Niks geen suiker.
Want asperges is nog een beetje zwier. Deksel erop. Heeg vuur. En dan. Als ze sieren, dan pak je de pannen van het vuur hoor. Dan ren je naar de gootstien daar. Dan doe je ze in de gootstien. De stappen erin. En dan eventjes het de nest erin leggen. Denk erom, ja, net erin, maar de nest. Ja. En dan wordt ze in één keer koud. En dan krijg je de salade van maatje of sap. En dat doen we goed. Zo. Dan ga je boter nemen. We doen lekkere boter in de pannen. En dan hebben we die mooie kontjes. Dit ijverige stel. Er heel mooi oorsnier had. En die zet je eventjes aan in de boter. Nou, komt ie. Beetje heen vuur. De kontjes, die komen erin. Maar ja, we willen een beetje een gebonden aspergesoep hebben. Dus als dit een beetje omzetten is en de smaak erin door uithalen, dan doe je in één keer de blom erbij. En hier het vuur wat zachter zetten, om het gewoon in bollen. En dan mag je wat helpen. Rick? Ja? Had je nog van het skillen? Skimmy nog. Ja, hè? En door dan vakje. Nou ja, ik wel. Ja, maar nog even skillen. Kom, help me eens even. Even het volgende. Hier haak ik dat koude vocht van die asperges. En ik ga hier een warme boter, blom en asperges. Ja. Nou, hier ik er wat koud bij en dan mag je ondertussen weer hier. Hè? Want je moet er altijd een koud dwaan. Bij warm, al het vocht van die asperges erin. Dus asperges, maar asperges, jouw aspergesap. En ik kan het me vaststellen. Als je bij jezelf denkt, ja, nou kan ik het net meer volgen. Geen probleem, je zoekt even op lekkernietenmaarrijtse.nl. En je kunt thuis alles uitprinten, want alles staat op de site. Even een vraagje, want dat wil ik eigenlijk al even weten. Vakje, ik verdij. Jim en ik mij World Service mij. Ja. En wat is Jim droogveer dan, om dat te doen? Al mijn droogveer is een ervaring voor het leven, wordt het. Ja, hè? Ja, het wordt echt... Ze zitten bij World Servants, bouwen voor een ander, bouw aan jezelf. En ik denk, ja, we gaan daar iets mooi maken. Ik weet nog net wat, maar ik weet zeker dat het impact maken op je mensen gaat. En het zal je leven een beetje verhoren. Ja, hè? Ja, ook zeker. Je komt ten eerste al in een hele andere cultuur. Ja. Dus dat is al heel oors. Ja. En ja, je probeert daar iets te brengen. Hè? Je probeert te helpen. Ja. Maar ja, uiteindelijk doe je ook iets voor jezelf. Het is ook een verrijking van jezelf. Ja, je krijgt iets van die mensen waarom. Dat, Ja. dat heeft Marion wel heel duidelijk aangegeven. Ja. Van denk net van die mensen binnen zielig en die hebben niks. En wij komen daar en we zullen er wel even het verschil maken, wij als Nederlanders, want zo zijn we wel wat, hè? Ja, dat is jullie, ja. Dat is dus instelling een beetje. Ja, wij ja. zien hem wel eens even Share hoe het in de wereld, en hoe het in de wereld er aan toe gaat. Dus wij kunnen van hun ook een heel soort leren. Ja. En het mooie is nog, dat hebben we nog net aan het verteld, Nou? maar we gaan net alleen nog hier mooie twaan, maar we gaan dus met het hele blokje, wij gaan maar de burn. Oh. Dus we gaan met nummer 2, 4, 6 en 8. We gaan met het hele blokje daarheen. Project Pompstraat. Project Pompstraat. Nou, fantastisch. Ja, Nou, dit maakt goed komen. dit moet goed komen. Dit maakt goed komen. Oké. Uw sap zie je het? Nou doen we de soja baggerremmen erbij. De staafmixer. Dan pureren we al die lietse stikjes, die kontjes van die asperges, die doen we er dan een keer doorheen. En straks doen we er ook nog meer asperges doorheen. En zalm, hè? Jongen, dat is heerlijk. Komt-ie. Hey, daar is al.
wetenschap, hè? Jim binnen onze supergast natuurlijk, Joert, dat is wel duidelijk. En ja, ze hebben het laplaatste skill en asperges. Hartstikke leren erop. Maar we hadden zoveel klaar, maar het is even tijd voor een break. We moeten even bijpraten, dat doen we natuurlijk maar een lekker glasje wien. Even in de tuin en dan kletsen we even bij. En dan ging ik dan weer verder. Doen we. Ja? Heerlijk. Hupsakee, leuk. Nou, Ja. daar zitten we dan. Ja. Wat vind je ervan dat zij dat van je dieren had? Ja, geweldig. Hele Ja, verrassing, hè? ja. Ja. Ongelooflijk. Dat ging ik nooit al. Nee, hè? Nee, werkelijk. Ben zij zo onvoorspelbaar dan? Nou, Nou ja. kijk, eigenlijk kennen we elkaar nog maar een halfjaartje, denk ik. Ja. Hè, dus ja, ik had het gewoon nooit verwacht. Ja, Haiti, Ja. daar ben je geweest. Ja. En toen zei ze kroon ik naar mij, dat stond dat eigenlijk wel wijnen was. Ja. Maar ja, in Salon, dan word je dan net wijnen. Ja, Ja. maar waarom moest de wijnen dan? Het heeft me gewoon zo geraakt en die mensen hebben zo'n hulp nodig. Ja, En ik had zoiets van, ja, ik had echt wat verlangen om daar langere tijd naartoe te gaan. puur Met- alleen nog maar voor die meesken. Ja, om daar gewoon mijn hulp aan te bieden. Ja, Absoluut. En door dan, Germ, hier stond dan, vond ik je maar haar mooi of? Nee, dat hier ik net voor het Alex. En nog steeds net. Ja. Ik moet toch eerlijks de halve steden toch fietsen. Aha. Ik moet er net vergoed naar daar. Nee. Ik vind het best om dat ze nog en anders een paar weken te verbloemen. Hartstikke prima, maar Ja. Benny, dat hoeft mij net. Nee. Maar het is ook wel vertederend. Net wist net dat zij vindt dat zij voor die meesken der wijnen wordt. Ja, nee, helemaal super. Ja, dat maakt het haar nou mooi. Nou, vies net? Ja, Dat dacht ik ja. al. Ze zitten helemaal lekker buiten. Die hoort wel pratende. Nou maakt ik de sap even aan. En dat giet zo. Er komt rieke salmi. En natuurlijk, ja, asperges. Die kappen met lekkerst, dus die moeten er sowieso in. Dus dan is dat die mooie riete stikjes snijden. Je krijgt een ware kwart. Daar doe je in. De zalm. Daar doe je in. De frisse asperges. Mooi. Een beetje peterselie. En dan doe je de hietesap erop. Dan had iedereen even vol asperges, even volle zalm en even lekkere sap. De salade. En daar komen croutons in. En croutons is ballen zonder kwasten. Die snijdt in blokjes en die bakst even in de boerenboter. Hupsakee, de sla erin en draai maar dat ding. Zo, er zit al meer in dan je denkt. Tomaat. Daar ga ik het veldje ophellen. En dan moet je dus eventjes dat binnenste, dat mag er even uit. Want ik wil die mooie lange stikjes hebben. En nou de ham. Mooi in je reepkesham, die komt er terug in. En je hebt toch nou wat bloezen nou, dat is je hè. Daar asperges, we hebben zo'n protte werk van hoorn hè. Maar dat wordt beloond, want het is fantastisch. En nou net te fijn snijden, want nou moeten we echt zien dat we asperges zijn. Dus let het maar mooi in die grote stikken. Is het. Nou, dan heb ik nog meer mooie slaasoorten. Dit is mooie Boels Blood, Joelbut, rode bietensla. Dan hebben we hier suikersla. Snijden we gewoon in zulke stikjes. Die er ik er nog in. En dan komt er nog aai in. Hier keer terug. En twee keer terug. En zo, hupsakee, erin. Ja, die hier week nog. De green asperges. Weet je wat? Dikke steken. Zo, hup, erbij. Ik zit ze erbij roepen. We beginnen aan tafel. We beginnen met gasten natuurlijk. Nou, het roept in ieder geval naar asperges. Zeker. Heerlijk, bedankt. Lekker eten.
Zullen we even stil wezen van tevoren? Ja, dat was Doe even. Heer, zegen de tieten, om Jezus wil. Amen. Nou, lekker eten. Heerlijk. Lekker, hè? Ze gaan dan 12 keer sap op scant. Dus dan kan ik nou mooi even de salade al maken. En ik lees even de laatste hoorn rond. Dat giet zo. Er mag nog wat frisse bieslook erin. Hè? En dat snijden we heel fijn. Strooien we er zo. Al die ingrediënten. Zuntjes hoor. Even toe elkaar. Dan gooi je alle ingrediënten zien. De slaat, de droege sla, hè? Even een beetje onder op het blad lezen. Zo. En dan komen al die heerlijke ingrediënten. Van die prachtige aspergesalade. En bovenop lees je dan die mooie asperges. Maar die kapjes erop, die steek je er zo een beetje in. Ietsje losjes. Snuffeltje bieslook doorheen. Knapperige croutonsjes doorheen. En als laatste, er maakt wat smaak op vanzelf. En die doe je er nog een beetje op in. Nou mensen, het haargerecht. En ja, we hebben een soort arbeid om te verrichten. Hè? En ik zou in ieder geval zeggen, ik voor dit haargerecht geldt lekker eten, hè? Lekker eten. Neem het ervan. Ja. Het ziet er heerlijk uit. Heerlijk. Ja. Koude asperges Ja, lekker. met ham. We zitten nou lekker nog even te smikkelen. Het is hartstikke gezellig. Maar nou hier we eigenlijk nog een iets uitsmieterken. Oh jee. Jullie weten dit gewoon weer. Ja. Maar stel het even zien. Oh nee! Geweldig! Nou. Doch nou alles voort wat efter die leidt. De fouten die sto 100 keer al maakst. De kansen die sto lezen litten haast. En doch de door verliezen no maar ticht. Fantastisch. Hey. Wat nou maar jongens, juggen wij trainen? Wat nou vaker? Wat nou Dat vaker? is toch mooi? Is dat mooi? Ja. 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 Nou, daar houden wij wel van, want daar doen wij het voor. Want we hebben het van Jim dienen. Super. En ik zou zeggen, mensen, dit weer een nieuwe aflevering van Lekker Eten maar Rijtsen. Maar oren weken hebben we er weer. En dan maar een beetje, want dan verrassen we weer mensen. Sjen.